Dan wil ik extra aan de man en 2 schoene dames metgenomen. Maar de dame die nu gaat komen, dat is ook een schoene dame. Ja, en die heb je al gezien en die presenteert het allemaal. En die kan nu zingen. En dit is Angelina! Dankjewel! Ich kom moet het me stressen en zing in het hinein. Dat is goed te verstaan, ja, want dat klinkt toch niet zo gek. Maar vlak over de grens, dan loopt men liefst soms vragen daar. Hoe heet die weet het over, de lempjes en de maan. Zeg het zus, zeg het zo, iedereen zijn eigen taaltje. Ja, en dat begint bij de grens achter het vuiltje. Zeg het zus, zeg het zo, lekker klasje leren. Ja, dat doet vergeren, ja, wat zegt ik niet nu. Zeg het zus, zeg het zo, laat eens lekker bijen. Op en neer de stoel, naar Baldoor onder een bijen. Zeg het zus, zeg het zo, als veel maar begrepen. Dat is toch de clue, ja, wat zegt ze niet dan nu. De durven ziet de zeugen, want die ziet hem super. Ze zien zoveel tradities en dat vind ik magnifiek. Een eder vindt een eder en vertelt op zijn verhaal. Dan wordt ze met geboren, dat is die mooie taal. Zeg het zus, zeg het zo, iedereen zijn eigen taaltje. Ja, en dat begint bij de grens achter het vuiltje. Zeg het zus, zeg het zo, lekker klasje leren. Ja, dan doet vergeren, ja, wat zegt zich niet nieuw. Ja, verreed dat dialect, heb ik toch zoveel respect. Es in Nederland, huurst de goed wat wordt verteld. Ach, het is toch niet verkeerd, dat het ik weer dan geleerd. Want dat is en blijft toch het schönste op de wereld. Zeg het zus, zeg het zo, iedereen zijn eigen taal. Ja, en dat begint bij de grens achter het vuiltje. Zeg het zus, zeg het zo, lekker klasje leren. Ja, dat doet vergeren, ja, wat zegt zich niet doen. Zeg het zus, zeg het zo, laat eens lekker bijen. Op en neer de stoel, naar Baldoor onder een bijen. Zeg het zus, zeg het zo, als veel maar begrepen. Dat is toch de clue, ja, wat zegt ze niet dat doen. Wat zegt ze niet dat doen, wat zegt ze niet dat doen. Hey! Dankjewel, dames en heren. Dames en heren, ik moet gaan doen wat me heel veel pijn aan mijn hart deed. Ik moet afscheid gaan nemen van dit geweldig evenement als presentatrice voor u. Ik ga het geren nog een keer reis samen met mijn collega Rob Dijks Wellenstoon om dit samen met hem af te kunnen sluiten. Maar helaas, hij is er vandaag niet bij. Maar ik weet zeker, Rob en Steloers, nogmaals, dank je voor die laatste 5 jaar wat we samen hebben mogen presenteren. Voor mij zit het erop, dames en heren. Ik moet mijn microfoon af gaan geven aan mijn andere presentatrice, Astrid. Dankjewel, Angelina. Dankjewel. Ik weet ook zeker, kom bij mij, dat het zich niet gemakkelijk valt. Dat begrijpen voor heel goed. Maar ik weet ook zeker dat al die lui in die hart zien en doe bij hun. Toch? En wie kent toe hier beter als koningin van het liedje, de liedjes uit Limburg, afzetnummer, dan ook eens die lied die over ons te laten schijnen. Zet je allemaal in, staat je erbij. Hier is Angelina met de Landgezang. Dankjewel. We begonnen eigenlijk te zoeken en zingen. Dich met die treurige ogen, dich het verdriet. Nachtenlang ligt zich te wachten, maar beslist niet. Sluit dich niet op in die kamer met al die pijn.
super. En wat zingen we dan met z'n allen? Daar komt de super. Nu gaat het weer. Maakt de nacht toch super. Daar komt de lampjes op. Wie sterren bij volle maan. Zing dan dit lied. Dan heb ik vuil verdriet. Dich met die treurige ogen boeloeste naar uit. Kijk wie de zon weer gaat schijnen, kijk door de roet. Al dat verdriet in die ogen, dat gaat leven weg. Kom op die tranen te drugen, heel kort aan niet zijn. En wat zingen we met z'n allen? Daar komt de lampjes op. Die sterren bij volle maan. Nu gaat het weer. Maakt de nacht toch super. Daar komt de lampjes op. Wie sterren bij volle maan. Zing dat dit lied. Dan heb je geen verdriet. Dich met 10.000 dromen over l'amour. Als ik bij mich weer in huis wees, mag ik dat doen. Kijk maar, je kind alweer lachen, de nacht is voorbij. Als ik lach, ja, dan lach je weer. Toch allemaal. En we gaan nog voor de laatste keer zingen. Super. Dank je. Nu gaat het weer. Maak de nacht dan super. Dan komt de lampjes op. Wie sterren bij volle maan. Zing dan dit lied, dan heb je geen verdriet. Zing dan dit lied, dan heb je geen verdriet. Gulpen, Limburg, bedankt! Angelina, wat was je weer fantastisch en heerlijk om nodig te luisteren. Kom eens naar voren en kom eens bij ons. Want ik heb een aantal bijzondere gasten metgenomen. Dan ga ik toch nog eens in dat schön leeg hier richting in de zon zitten. En ik mag u voorstellen, directeur Gulpener Bierbrouwerij Jan-Paul Rutte. Voorzitter van onze Stichting Alaaf, de organisatie hierachter. Dit prachtige festijn. Tjeu Severens en de vrouw van Rob Dijks. Dus hij is toch korter bio's als voor allemaal gedag houden. Eurapplaus voor Marianne Dijks. Jan-Paul, du wilt in het bijzonder Angelina in het zonnetje zitten. Ja, merci. Ja, we hebben hier een beeldje en we dansen er al de hele avond omheen. Het is de Limburger op een vaat Gulpenerbeer met de 3 gezichten: vreugel, vriendschap en verdriet. Dat hebben we van Digi en de kies nu van ons het eerste stuk. Wauw, en laat hier een applaus nog eens aanzwellen. Dankjewel Angelina voor al die jaren hier op de Maandengulpen. Dit prachtige festijn. Die alles hebt gegeven. Dankjewel. En jullie veel succes. Hè? Dank je. Dan ga ik gauw door naar Tjeu. Kom erbij Marjan. Rob, waar is de camera? Daar. De best toes op de bank. En de dag natuurlijk, waar is Marjan? Nou, Marjan zit neven mij. En dan neem vanavond ook voor dich het beeldje met. Rob, hartstikke bedankt. En ik weet dat de traantjes nu komen. Maar hier is het en hier is het voor Marjan. En dus via Marjan voor dich. En ook voor Rob Toes op de bank, want hij is ook in uw harten. En hier bij hem, geef hem een applaus.
Dankjewel Rob voor al die jaren. En dan gaan we nog heel gauw weer met muziek. Want daar zijn er allemaal voor gekomen. Heren, mag ik u vragen, weer op een rij op de bühne. En het is nu de grote Gulper vastelovensfinale. Maar ook zij hebben nog het in petto met een finale. Heren, kom erbij. Daar komen ze nodig. Ongelooflijk, wat een Schwan Limburgse etalage. Prachtig. De finale in Gulpen. Voor ons ook de finale. Een laatste optreden. Oh, kom erbij. 9 maanden geleden hebben we gezegd, we gaan stoppen op carnavalsdinsdag. En hoe gesproken, vandaag mogen we hier samen met u afscheid nemen van de vastelovend, maar ook van onze carrière. En als ik dat zo zie, dan denk ik mezelf, Limburg, wat beste riek. En die boodschap willen we nu samen met u hier gaan uitstralen. De Kumper. Suiker op de zolder in de zak. Geen kruiken in de keuken, weer lonen op de bak. Dan kun je los voor het holen, nog waar breng jij? Zal de zon hier strollen, wie ze nergens anders tijd. Dan komt de leeuw weer in los en rollen weer op volle bos. Doe huis met vasteloven, koud in de heng. Limburg, zo'n magnifiek. Hoe kiek, het schitter, het fonkelt, het stroolt voor alle gang. Limburg, doe best uniek. Op Ellen in R maakt ik sorry. Die blonsken eiken hout, verzilverd kloor in goud. In ieder stad, in ieder land, in ieder wie. Die monster eiken hout, verzilverd nooit in goud. Limburg, wat festerie. Astrologie in stille oeren, weer een treurgesmerigij. In min op volle toeren, een plekje neer je dijk. We bond de route, de vader wat pregon. En gesmenkte snoeten de spegeltjes gaan staan. Dan kunt jij weer in ons los. En brullen weer op volle bos. Limburg, wat besterie. Door huis met vasteloven, koud in de heng. Limburg, zo magnifiek. Doe kiek, het schitter, het fonkelt, het stroolt voor alle gang. Limburg, doe best uniek. Want Adam in R maakt ik sorry. In monster lijken hout, verzilverd bloem in goud. In ieder stad, in ieder land, in ieder wie. In monster lijken hout, verzilverd bloem in goud. Limburg, wat festerie. Vroeger zat het in de grond en voor het zwart van kleur. Nu ligt het wat je groen en groot. Vult even goed zwaaien. Limburg, wat festerie, wat festerie. Doe het met vasteloven, koud in de heng. Limburg, zo magnifiek, zo magnifiek. Het schitter, het fonkelt, het stroolt voor alle gang. Limburg, doe best uniek, doe best uniek. Want Ellen in R maakt ik sorry. In ons eiken hout, verzilverd bloem in goud. In ieder stad, in ieder land, in ieder wie. In ons eiken hout, verzilverd bloem in goud. Limburg, wat festerie. Limburg, wat festerie. Gulpen, adieu. Limburg, bedankt. Dankjewel, het was fantastisch. Weer op een rij.
Geef ze nog, want het is echt voor de laatste keer. Een heel groot applaus. En wie is er met de stemming? Halleluja. Geweldig, dat gaat helemaal goed komen, maar dat komt straks misschien nog wel een keer. Wat genoegen aankondigen, dat zijn artiesten die al sinds 2002 bestaan. Dit jaar stonden ze in de LVK-finale met het nummer Kolder in de kop. Geef ze een groot applaus. Hier komen ze, Thijssen en Ko. Goedenavond. En willen jullie al naar bed toe? Wie gaat nog lang in de bed? We gaan nog lang niet naar bed. Het is weer helemaal te vet. We gaan nog lang niet naar bed. Want wij beginnen nog maar net. De kastelein het vette bek. Dit wiegt ons helemaal echt niet weg. We gaan nog lang niet naar bed. Zoek is het maar net. La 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 la. Ik hoorde jullie zeggen, dit lijkt me het nieuws. Als er druk en flink wordt gevierd. En zeg tegen iemand, je weet niet kunt schoon. En als nog hoes wil komen. Zeg dit dat we niet blijven kunt. Nou, nog hoes gewoon is hier weer zo. We gaan nog lang niet naar bed. Het is hier helemaal te vet. We gaan nog lang niet naar bed. Want wij beginnen nog maar net. De kastelein het vette bek. Dit wiegt ons helemaal echt niet weg. We gaan nog lang niet naar bed. Zo is het maar net. La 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 maar nou weer van over de pieken is aan. Dit vind ik echt nimmer normaal. Het toen niet zo vroeger, maar nou is het vol. Het schans in 100 jaar. Zeg me, ik heb nou geen die. Want toch vaak in de bier weer spier. We gaan nog lang niet naar bed. Het is weer helemaal te vet. We gaan nog lang niet naar bed. Want wij beginnen nog maar net. De kastelein het vette bek. Dit wiegt ons helemaal echt niet weg. We gaan nog lang niet naar bed. Zo is het maar net. We gaan nog lang niet naar bed. Het is hier helemaal te vet. We gaan nog lang niet naar bed. Want wij beginnen nog maar net. De kastelein het vette bek. Dit wiegt ons helemaal echt niet weg. We gaan nog lang niet naar bed. Zo is het maar net. We gaan nog lang niet naar bed. Zo is het maar net. Goed zo. Volgende liedje wat we gaan zingen, daar stonden we inderdaad mee in de finale. We hebben de kolder in de kop en zo te zien dat er hier meer of nee? Zing met eens mee. We hebben de kolder in de kop. We hebben de kolder in de kop. En drinken door een glaasje op. Het is helemaal te gek. Al de jongens klinken weg.
daar zit, dan denkt de geen misschien. Wat een rare, een halve gare. Ik kan het ook wel zeggen, joh, het doet geen pien. Gewoon eens even anders zien. Met mij kan ik nog zeggen, is hier helemaal niks mis. Ik zou je adviseren, probeer het zelf eens. La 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 la. We hebben de kolder in de kop. En drinken door een glasje op. Het is hier helemaal te gek. Al de jongens krimpen weg. Het is zoals in de bol geslagen. Maar dat kunnen we schoon verdragen. We zien nog jong en we willen wat. En die ons kennen, joh, die weten dat. Die doen het hier nog ander, het is hoe je dat wilt zien. Ik zeg maar altijd een beetje gek, is zo gek nog hey. We hebben de kolder in de kop. En drinken door een lekker glasje op. Het is hier helemaal te gek. Alle jongens krimpen weg. Het is zoals in de bol geslagen. Maar dat kunnen we schoon verdragen. We zien nog jong en we willen wat. En die ons kennen, joh, die weten dat. We zien nog jong en we willen wat. En die ons kennen, die weten dat. Ja, geweldig. De kolder in de kop. Dat helpt natuurlijk allemaal. Dankjewel. Thijssen en co. En Slevenier begint allemaal get meer te buiken. Het is bijna afgelopen dadelijk. Oh, de vastelovend 2015. We laten ons niet gek krijgen. Verblijven nog even lekker hier of niet? Wow. Ja, wat moet ik nog gaan vertellen over de volgende artiesten die hier komen? Over de VND is de laatste tijd al zoveel gezag en geschreven. Maar ook over dat gelijknamige duo uit Heerlen is er aan de hand. Want de D, Rob Dijks inderdaad, ja, dat heb ik gehoord. De kent er niet bij hier. Rob, ook namens mij. Van harte beterschap, hè. Mijn oude Duits leraar. Door het goed, kom maar op de been. Dus, de V. Peter Vincent moet het hui gans alleen gaan doen. Had een steun nodig, geef hem ook dat steun. Hier komt er V en D, maar dan zonder D, dus alleen V. Peter Vincent. Goedenavond, en we gaan lekker fladder op vastelovensvlinder. Hossa, hossa, fladdervlinder, vlinder in de hoek. Is 5 uren daar. Hossa, hossa, fladdervlinder, vuur op jas en snoet. En op slag voor slag. Hossa, hossa, fladdervlinder, vliegt er met mij toe. En geloof dat ik op henging raak. Doe dan met die brug en balen, potstick, is ganz speciaal. Is mijn van fataal. Hey, hallo, de hof naar GKO. De president gebeurt de Kottenburg van Cupido. Hallo, hallo, hallie, het is echt geen fantasie. Dat elfen op zijn kop, dat elfje fladderen wie nog wie. De prins, de ringt, die kind mich jet. Ik vang de keper in die net. Hossa, hossa, fladdervlinder, vlinder in de hoek. Is 5 uren daar. Hossa, hossa, fladdervlinder, vuur op jas en schoen. Weer op slag voor slag. Hossa, hossa, fladdervlinder, vliegt er met mij toe. En geloof dat ik op henging raak. Doe door met die pak en palen, potstick, best ganz speciaal. Is mijn van fataal. Hey, hallo, de kuster zit zo. De burger van de strot und kent van bloed, de grootste show. Hallo, hallo, hallie, alleen maar jaloezie. De kastelein accu verleert zit echt dat u niet meer. De prins, de ringt, je kind mich jet.
dankjewel. En afkomstig immers uit Heerlen, wie kunnen we dan beter afsluiten dit blokje met een medley van de grootste carnavalsicoon de hele Rieges. Een medley van liedjes van de Wil Kniepa. Wenn ik het van Heerlen zit, jong dikke dame. Wenn ik het van Limburg zit, jong dikke dame. Wenn ergens in het buitenland, en ik het zit van Nederland. Jong dikke dame, dikke dame, dikke dame. Jong dikke dame, dikke dame, dikke dame. En ik het van Heerlen zit, jong dikke dame. Wenn ik het van Limburg zit, jong dikke dame. Wenn ergens in het buitenland, en ik het zit van Nederland. Jong dikke dame, dikke dame, dikke dame. Jong dikke dame, dikke dame, dikke dame. Met vastelovend giet de papa uit. Dan hielden kennen, maar ook in de boet. Dan lieten zich niet christelieren. Dan giet de vastelovend vieren. Dan hielden kennen, maar ook in de boet. Met vastelovend, met vastelovend, met vastelovend giet de papa uit. En met de hoed niet. Verniende nog één, verniende nog één. Kom schudden de glazen vol, verniende ons nog één. Vergot niet nog één, het smaak was wie zee. Al werd het nog zo lang, verniende ons nog één. Verniende nog één, verniende nog één. Kom schudden de glazen vol, verniende ons nog één. Vergot niet nog één, het smaak was wie zee. Al werd het nog zo lang, verniende ons nog één. Al werd het nog zo lang, verniende ons nog één. Vaste lief, vaste loof, vaste lovend. Van de zondagmorgen wist er die zich ovend. En beste dan met vieren op de klok. Dan is het u, dan is het hoog. Dan moest de wachten bij zijn angerjoog. Dan is het u, dan is het hoog. Dan moest de wachten bij zijn angerjoog. Ik ken er nog, de Lange Jan. Kiegensdorp steht de Lange Jan. Dat is de langste kerel die over hele kieken kan. De Lange Jan kent ieder kind. Die is jo graden zo bekend wie onze ring. Kiegensdorp steht de Lange Jan. Dat is de langste kerel die over hele kieken kan. De Lange Jan kent ieder kind. Die is jo graden zo bekend wie onze ring. De Lange Jan kent ieder kind. Die is zo graden zo bekend wie onze ring. En dan gaan we afsluiten met de enige echte Hellese Zoekerwald. Carnaval vieren, kansterig lieren, wat ging zo waar. Liefste nog wel bij de man op de R, dan liefste het schoenkelen al. En de man die deed het, en doet is met, doe zing zijn schoenkels met.
Want oud of jong, krank of gezond, alles dit met. Kom jonkelens richtig, richtig, richtig met ons mee. Kom jonkelens richtig, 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 richtig met. Het is toch egal, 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 wanneer ik zit. Want oud of jong, krank of gezond, alles dik met. Kom jonkelens richtig, richtig, richtig met ons met. Bedankt Gulpen. En dan hoor ik genoeg welgemeende aandacht van de mensen die het gans fijnzinnigs vertolken in een ballad, in een ballade. Aandacht voor Roy van den Broek. Goed, pak ik allemaal lekker vast, dames en heren. Goedenavond. Als alles is gegeven, is gedaan en is gezaagd. De laatste plaats wordt gedreigd. Dan kind ze dan niet meer leven, moest ze gewoon met een laag. Weet dat het morgen hier gaat. Laat ons samen nog wat zingen, zo rekken we het gewoon. Want het is zo lang we zingen, niet gewoon. Pak ik allemaal lekker vast. Vastelovend voor altijd. Dit gevoel wil ik nooit meer kwijt. Kijk ons die stom, dit nu nooit meer overgaan. Vastelovend voor altijd. Vallen, maar ik geef hem geen kans. Ik neem niet afgedicht. Het is gedaan met z'n allen, huurt nog één keer gedaan. Helaas het is in zicht. Laat ons nu nog eens genieten. Want die dronken wordt je baas. Net het lot de wees schieten, houd ik vast. Vastelovend voor altijd. Dit gevoel wil ik nooit meer kwijt. Kiegels is stom, dit moet nooit meer Dankjewel.